Bij Cambuur gint Sandor van der Heijden in de basis. Hij is passeerd door de technische ster van Cambuur. En we zullen de eerste mogelijkheid voor Almere City. Jersen Ribeiro met de vrije trap. En de prima redding is van Robert de Loeke. In het begin die de ploeg uit Almere nog redelijk mooi met Cambuur. Maar de Ljouters namelijk gauw het heft in handen. Hier de corner van de linkerkant van Erik Bakker. Krijgt net goed trekken trofverdediger Wout Drosten. Het bleef 0-0. Zo nou en dan komt Almere City direct uit. Hier via Dion Malone, de rechtervleugelverdediger. Hij brengt hem bij Schulmeister en die het vissen te volle tijd nodig. En dan kan Cambuur nog vrij simpel deze situatie oplossen. In Stadion worden de Ljouters beter. Hier maar de prachtige paas van Turk op Dissels. Dissels vindt de Vries. De Vries had geweldig oerzicht en laat een pan clear voor Erik Bakker. Zijn nummer 11 alweer dit seizoen, de topscorer van Cambuur. Maar dit tarrie in het werk van Mark de Vries is prachtig. 1-0 voor Cambuur en dat is echt de rest van in deze wedstrijd. In de tweede helft verhoort het beeld al vrij rap. Invaller Serrarens zit nog geen 2 minuten in het veld als hij deze confrontatie had met Leon Hezen. Scheidsrechter Kamphuis is duidelijk een jermtakke in het gezicht van Hezen. Een rode kaart voor Serrarens en een Brutse Noors voor Hezen. En daar wil je net mooi van. Dankjewel, maar ja goed. Daar kunnen we op dit moment helaas weinig gaan doen. Maar ja goed, nogmaals, ik hoop dat het snel over is. Sint-Sierman pakt Cambuur dan echt het initiatief. Hier is de vrije trap van Ozan Turk. Keurig in koptrog invaller Bob Schepers. Dan is het 2-0. En dan komt er nog een doelpunt in de slotfase. Een prachtig doelpunt. Martijn van der Laan rent elke keer voorbij en scoort de 3-0. Een echte Van der Laan. Ik ging eerst 1 voorbij en daarna nog 1 en nog 1 en nog 1. En ik denk van nou, dan ga ik ook maar door ook. Ik heb wel eerder van zulke acties gehad dit seizoen. En dan had ik net het geluk niet mee dat hij op de lat komt of op de paal. Of net dat de keeper hem pakt. En ja, ik moet zeggen, vandaag ging hij er lekker in.